Goedemiddag. Het is voor mij een groot genoegen om hier aanwezig te mogen zijn. Ik zal mijn eigen voorstellen. Mijn naam is Albert de Koning met CK. En ik ben een professeur aan de Katholieke Universiteit te Leuven. Vorig jaar heb ik leiding gegeven aan een zeer groot onderzoek, zowel in Belgisch Limburg en Nederlands Limburg. En dat in samenwerking met de Universiteit Maastricht. En wat hebben wij onderzocht? Wij hebben onderzocht de gevoelens, de emoties tussen man en vrouw. En wat blijkt? Het blijkt dat de resultaten, zowel uit Belgisch Limburg en Nederlands Limburg, identiek zijn. Vandaar dat ik hier ook kan en mag staan. Die resultaten die heb ik verwerkt in een werkwinkel. Zo ook mijn eigen ervaringen, hè? Als ervaringsdeskundige, dat begrijpt u wel. En wat blijkt? Dat het heel belangrijk is om dat met u te gaan delen. Die resultaten is namelijk zo dat tussen de man en de vrouw een dusdanig verschil is. En wat is namelijk? Het is zo, de emoties en de gevoelens van de man en de vrouw, die zullen niet zomaar geuit worden. Alleen mannen, het is namelijk zo, de gevoelens van de vrouw, die vrouwen, die zullen ons dat niet aangeven. Nee, wij moeten dat aanvoelen. Ja. Hé Albert, wat voelde jij nou? Honger, verkeerd antwoord. Ja. Maar laat me nog even anders zeggen, want ik heb even een omweggetje gemaakt. Ik had even een klein blackoutje, had ik. En het is namelijk zo, die een werkwinkel waar wij het over gaan hebben. Wat zegt u me dan? Wat een werkwinkel is? Ik begrijp het, u Nederlanders gebruikt veel Engelse woorden, hè? Maar dat is voor u wat u noemt in een workshop. Werk, shop. Begrijpt u? Ik wil er ook nog even bij aangeven dat deze sessie ook uitermate geschikt is, deze werkwinkel. Dat is ook voor de overige relaties, zeker huwelijken, zijn de man, zijn de vrouw. Maar er is één ding heel belangrijk. Het is belangrijk dat aan de voorkant duiding wordt gegeven wie in die relatie de dominante persoon is en wie is de onderdanige persoon. En je zult zo meteen begrijpen waarom. Ja? En ik zou jullie zeggen van laten wij gewoon met het meest simpele van het simpele gaan beginnen. En wat is het meest simpele? Dat zijn de emoties van de man. Kijk, ik heb dat hier weergegeven. En wat zien we hier? Ik zei al, het is het meest simpele van het simpele. Kijk, want als zij vrolijk is, moet hij ook vrolijk zijn. Is zij boos, moet hij ook boos zijn. En meer valt er niet te vertellen over de emoties van de man. Want let wel, hè, die pijlen, hè, die gaan maar één richting op. Hè. Het is dus niet zo dat als hij vrolijk is en zij is boos, zal niet lang duren, hè. Maar dan is het toch eigenlijk belangrijk, hoe kunnen we dan toch aan de voorkant, in de eerste instantie, duiden in welke emotionele fase de vrouw zich bevindt. Voor mijzelf heb ik daar een methode voor. Voor de mannen hier, die methode kun je ook voor zichzelf goed toepassen en ik zal er nu duiding aangeven. Kijk, het is de Alberts voornaammethode. Kijk, mijn vrouw kan mij op verschillende manieren aanspreken. Iedere keer met een andere interpretatie, met een andere onderliggende emotie.
Laten we eens even nalopen. De eerste. Albert. Ik weet, ik zal iets moeten gaan doen. Ten tweede. Albert. Ze gaat me iets vragen. Maar ze zal uiteindelijk ook iets moeten gaan doen. Albert. Amai. Weer iets verkeerds gedaan. En in vierde, daar beneden, moet je even een keer goed kijken. Albert, oh, Albert, oh. Eerlijkheidshalve moet ik bekennen dat ik niet meer weet wat dat betekent, dat is voor mij te lang geleden. U ziet, kijk, dit zijn slechts enkele voorbeelden. Er zijn natuurlijk nog 10 andere voorbeelden hoe mijn vrouw mij aanspreekt en ook gegarandeerd mannen, ook u vrouwen. En we weten dat de emotie van de vrouw zal uiteindelijk resulteren in een activiteit van de man. Hij zal iets gaan doen. En dan hebben we dus eigenlijk een hele belangrijke vraag daarin. Is de kans dan groot dat wij mannen door verkeerd te interpreteren iets verkeerds doen? Uiteraard. Ik heb het wetenschappelijk laten onderzoeken met de vraag: wanneer is de kans groot dat wij mannen iets verkeerds doen in de beleving van de vrouwen? Kijk, ik neem u mee naar deze grafische weergave. Wat zien wij hier? Wij zien hier de horizontale as van tijd, wij zien de verticale as van VD, verkeerd doen. Wij zien hier een curve, dat is de verkeerd doen curve, en 2 voorname punten. Hier bij het punt H, huwelijk, zien wij dat gebeurt niet veel in tijd en in verkeer doen, relatief gezien. Maar na dat huwelijk, dan stijgt die curve exponentieel. Voor de dames, exponentieel is heel veel. En als we dan aankomen hierboven bij dat punt S, dan is het onomkeerbaar, dan kunnen wij mannen nooit niet meer iets goed doen in de beleving van de vrouw. En S staat voor schoonmoeder op bezoek. Nu is het zo, is er wellicht een afgeleide in een variante, maar dan met betrekking tot de vrouw. Zekers. Kijk, ook hier weer hebben wij een grafische weergave. Ook hier zien wij weer de horizontale as van tijd, verticale as niet meer van VD verkeerd doen, maar van GH gelijk hebben. Let wel, hè. Grafische weergave met betrekking tot de vrouw. Ook hier zien wij weer een curve, 2 voorname punten, maar er is iets aparts in die weergave. Kijk, wat zien we? Laten we eens gaan inzoomen. Wij zien hier een zone, ik mag wel zeggen een hele grote zone, waarin de vrouw denkt dat ze altijd gelijk heeft. En dat is nu belangrijk, mannen. Wanneer is dat? Kijk, hier havenhuwelijk. Dat is niet hier bij havenhuwelijk. Dat is hier bij H+1, de dag na het huwelijk. Wij hebben al veel geleerd. Wat hebben wij geleerd? Wij hebben een stukje bewustwording gecreëerd hoe wij mannen zouden kunnen interpreteren met de emoties van de vrouw. Maar dat is een zeer belangrijk component, en een component namelijk, dat is communicatie. Als wij die bewustwording hebben, hoe communiceren wij dan? Let op.
maken wij gebruik van deze 5 basisemoties. Dit is de luister-gezicht-methode. Wat zien wij? Bij het eerste zien wij enthousiasme. Verwondering. Ja. Frustratie, CQ, boosheid. Allee. Bij de 4e vertedering. En bij de 5e empathisch meevoelen. Ja. Maar hoe kunnen wij nou deze 5 basisemoties toepassen? Ik geef een voorbeeld. Mijn vrouw die kwam ergens thuis en ze zei: goh, ik heb vandaag een oude vriendin gezien. Sinds de lagere school had ik haar niet meer gesproken. En ik dacht eerst dat ze niet met mij wil praten. Ook ze heeft 2 kindjes. En de jongste is onlangs geopereerd aan de rechteroog. Ja, u hoort het al, hè? Als mijn vrouw uitkomt met zo'n verhaal zonder begin, zonder midden, zonder einde. En alle dagen hetzelfde. Hè? Maar wat wij nu mannen hadden kunnen doen, daarom is het ook de luister-gezicht-methode, dat er 5 keer een emotie kunnen stoppen om mede te voorkomen dat de vrouw zal denken dat wij iets verkeerd doen in de beleving van die vrouw. Laten we de eerste zin eens erbij pakken. Ik kwam vandaag een oude vriendin tegen. Ja, dat is goed, dat is enthousiasme, ik moet vastpakken. Laten we dat gewoon helemaal nalopen, het hele verhaal. Ja? Let op, hè. Let op. Ik kwam vandaag een oude vriendin tegen. Sinds de lagere school had ik er niet meer gesproken. Ik dacht eerst dat ze met mij niet wou spreken. Ook zij heeft nu 2 kindjes. En de jongste is onlangs geopereerd aan de rechteroog. Applaus voor wie heeft dat begrepen. Applaus. We zijn nu eigenlijk aan het einde gekomen van deze sessie. En ik wil toch nog even iets aan u opduiden. En dat is namelijk, het is zo, na iedere sessie dan word ik bestormd door de vrouwen in de zaal. Die komen naar mij toe en zeggen dan: hé Albert, wat is dat toch met u? Waarom praat u zo over de vrouwen? Waarom bent u zo negatief, maar ook zo realistisch? Heeft er ook wellicht een onderzoek plaatsgevonden naar de negatieve kenmerken van de man? Zeker zijn wens, het heeft plaatsgevonden. En we hebben een heel zorgvuldig onderzoek gedaan. En wat blijkt, het resultaat is, we hebben niets negatiefs kunnen vinden. Goedemiddag.